We gaan het niet hebben over je staatssecretariaat, niet over Kamer. We gaan terug in de tijd. Een heel eind terug. Toen jij is een heel eind terug. Wanneer is dat begonnen? 1977. Ja. Belastingkantoor in Haarlem, waar ik als 17-jarige HAVO-klant toegelaten werd tot de controleursopleiding van de Belastingdienst. Overigens samen in de lichting met Henk Kamp. Dus Marcel Vijver, Henk Kamp en ik, die zaten allemaal zo'n beetje in dezelfde tijd. Wat was je eerste zaak? De eerste zaak bij de Fiat was, dat was heel bijzonder. Dat was iemand die zijn bankrekening, zijn rente had verzwegen op zijn bankrekening. Heel weinig inkomen had en zich in België liet uitbetalen. Dus we hebben de spaarrekening in België boven water getrokken. En toen vervolgens hebben we die man 's avonds om 8 uur aangehouden. Ik weet het nog heel goed. Die schrok zich werkelijk heel wat te pletter. Hij bekende al vrij snel en toen zijn de navorderingsaanslagen opgelegd. Dat was goed, helemaal begin jaren 80. Okay, was jij goed in verhoren? Nou, ik was meestal de good guy. Als ik op pad ging... En Henk Kamp was de bad guy? Ja, en dat is zo gebleven. In dat koppel is dat altijd zo gebleven, ja. Dat klopt. Ik kan me nog een zaak herinneren, die is echt heel oud, van 1984, waar ik... dat zat net na, tijdens Slavenburg hadden we die zaak en dat ging om een diamantenfraude. Je kocht voor 50.000 gulden toen de tijd, kocht je diamanten. Dan had je de terugkeergarantie dat je ze voor 41.000 gulden terug kon verkopen na 5 jaar. En wat nou het interessante was, dat je dan 10.000 euro rente betaalde op die 50.000 euro per jaar. En dan had je 72% tarief, wat toen nog gold. En dan hield je er heel veel geld aan over. Goeie diamantjes. Ja, en ik weet nog heel goed dat Henk, nou leg ik het een beetje bij hem neer, dat Henk Kamp tegen mij zei, we moeten nooit overdag mensen gaan benaderen of ze een verklaring tegen ons willen afleggen die dan gebruik maakten van die constructie. Maar we doen het gewoon allemaal 's avonds. Dus we beginnen wat later. En we gaan dan 's avonds beginnen. En nou, zo hebben we dat ook gedaan. En het was met name speelde in het oosten van het land. Daar zat ook een uitdenker van die constructie bij. En er zat een accountant bij. Die had dat ook geregeld voor de uitdenker. Het was echt goed in elkaar gezet. Maar ja, één ding was, die klanten die deden niet waar ze zich aan moesten houden. Niet vertellen dat ze een terugkoopgarantie hadden. Dus die gingen uiteindelijk toch 's avonds gingen ze vertellen dat ze een terugkoopgarantie hadden. En dat moest je nou net niet vertellen, dus dat ging mis. Ja, maar daar heb je wel van geleerd in elk geval. Ik heb er wel van geleerd dat soort constructies waar je heel makkelijk geld kan verdienen, dat een consument, een belastingplichtige of iemand die gebruik maakt van financiële diensten, toch ook wel een behoorlijk stukje eigen verantwoordelijkheid houdt. Mensen schuiven gauw. Heb ik wel gemerkt eind jaren 70, begin jaren 80, de eigen verantwoordelijkheid van zich af. En ja, of je nou allerlei dienstverleners inschakelt, er blijft natuurlijk altijd een stuk eigen verantwoordelijkheid zitten bij mensen. Je noemde zelf al slavenhuur. Dat was eigenlijk een ongelooflijk, dat was in 83. Dat was een enorme grote zaak. Na Texera de Mattos hebben we gehad. Maar dit was wel een huge grote bankzaak. Ja, het was toch wel een zaak waar je, vanaf 82 is dat gaan lopen eigenlijk met de inval bij Slavenburgse Bank, de kluisjes aan de Keizersgracht, waar allerlei mensen uitkwamen met zwarte rekeningen. Ja, dat is die gaan rollen. En nou ja, die dag die kan ik me altijd nog goed herinneren, 18 februari 83. Het was een team met 4 politieregisseurs en 4 field-regisseurs. Ik was een beetje de jongste bediende daar. En, ja, je hebt de beelden niet kunnen vinden van het journaal, jammer genoeg. Geprobeerd. Maar het is nog op het journaal van 18 februari uitgezonden. En dan, ik heb dat beeld nog wel eens later teruggezien. Dan zie je een jonge Fred Teven die een lange spurt neemt, binnenkomt en dan bij de balie over de balie heen springt in Rotterdam. Kunt u zich nu niet meer voorstellen, maar het is wel echt gebeurd. En dat was een heel bijzonder onderzoek. Want waarom was dat onderzoek eigenlijk zo bijzonder? Daar speelde al vrij snel de vraag, ga je nou de rechtspersoon vervolgen of ga je de natuurlijke persoon vervolgen? En daar speelde ook de discussie van hoe moet je nou feitelijk leiding geven aan rechtspersonen, in de zin van artikel 51 strafrecht, hoe moet je dat uitleggen? Daar is overigens de keus gemaakt, anders dan tegenwoordig vaak gebeurt, is daar de keus gemaakt om alleen de natuurlijke personen te vervolgen en de bank niet. De bank was net overgenomen door de Fransen, de Slavenburgse Bank, dus het was niet zo goed om de rechtspersoon Crédit Lyonnais. Crédit Lyonnais. Het was niet zo goed om de rechtspersoon te vervolgen, maar er is wel heel bewust de keus gemaakt om de natuurlijke personen te vervolgen. Ja. Dat is daar begonnen? Ja, dat is een keus die nou wel eens anders wordt gemaakt. Ja. Je ziet nou, ben je daarmee eens dat het anders nu ligt? Nou, vanuit begrotingsperspectief begrijp ik dat wel, maar dat is een heel ander verhaal. Ja, dat is een heel ander verhaal. Ik wil nog eventjes toch in het verleden blijven. Je bent daarna officier voor justitie geworden, je hebt in de avonturen gestudeerd. Die fraude is je blijven fascineren? Absoluut.
Ook de combinatie soms met communendelicten. Soms beginnen dingen als fraude en blijkt het eigenlijk afpersing te zijn. Soms begint iets als afpersing en dan zie je uiteindelijk dat het uitmondt in een hele trits van belastingfraude. Hoe dan? Hoe kan dat dan? Omdat je denkt aan de gang te gaan met een afpersingszaak en uiteindelijk gaat het om mensen die via valse tegenschriften, via bedriegelijke bankbreuk vermogen wegzetten in het buitenland. Dus het is altijd wel interessant om te zien, en dat speelt bij fraudezaken natuurlijk met name bij het Openbaar Ministerie, van ga je schikken of niet met iemand als dat voorstel komt. Van is er een verband met communezaken en is er sprake van zelfverrijking? Als er sprake van zelfverrijking is door natuurlijke personen, dan moet je denk ik iets minder snel schikken dan dat het... Dat mensen gebruik maken van een systeem wat op zich niet goed in elkaar zit, maar waar niet ogenblikkelijk zelfverrijking is of een verband met een communendelict. Dat is vaak toch wel, heb ik gemerkt in de jaren 90, hebben heel veel fraudezaken soms ook wel verband met andere strafbare feiten. Even naar de accountants. Vind je dat accountants streng genoeg zijn naar hun klanten toe? Ja, dat varieert heel erg. Naarmate het klantenbestand, zo zou je dat in ieder geval kunnen zeggen, naarmate het klantenbestand van de betreffende accountant beperkter is, dat hij maar heel weinig klanten heeft en dus voor zijn inkomen en voor zijn positie van zijn bedrijf afhankelijk is van één of heel weinig klanten, zie je dat die afhankelijkheid van die klanten ook wel groter wordt. Dat is op zich helemaal niks mis mee. Maar je moet tegelijkertijd, als die afhankelijkheid zo groot wordt, ook wel de nodige afstand natuurlijk bewaren. Maar zeg je dat dan in feite de accounts met 3 of 4 klanten, dat zijn andere problemen dan de accountskantoren die groter zijn met 20, 25 accountants? Naarmate, zijn ze gevoeliger daarvoor dan? Wat ik in ieder geval heb moeten zien in die praktijk als fieldrechercheur en later als officier, dan praat je toch over een jaartje of een kleine 20 jaar bij elkaar, is naarmate de klantenkring kleiner is en de afhankelijkheid van een bepaalde klant groter is, het risico op wegglijden en niet dat doen waar je in die beroepsgroep mag verwachten dat er gebeurt, dat groter is. De Kamer heeft daar overigens later in 2009... nog wel eens naar gekeken. Hè? Heeft al die beroepsgroepen doorgenomen in 2009. Ik zat toen in die commissie Joldersma. Ja. En daar is dat eigenlijk ook uitgekomen. Dat is toen ook wel vastgesteld. Ja. Je wilde toen ook dat er een hoorzitting zou komen, in feite, voor die beroepsgroepen, zoals notarissen en advocaten, niet voor accountants. Nee, de Kamer wilde echt het begin maken met advocaten en notarissen. En die zijn er later ook wel gekomen. Ook al omdat die beroepsgroepen daar zelf ook behoefte aan hadden. Ja. En het gekke wat je nou eigenlijk ziet gebeuren, is dat... Of het gekke, het is wel begrijpelijk, maar dat we via de aanscherping van regels, via meer toezicht, daar grip op hebben willen krijgen op die ontwikkeling. Ja. En dat we eigenlijk een beetje op lijkt, maar daar kijk ik dan echt als buitenstaander tegenwoordig tegenaan, het lijkt wel een beetje of we dan in onze eigen staart bijten. Omdat het moet toch meer komen van cultuurverandering. Zoiets doe je niet. En van voorbeeld wat aan de top van een bedrijf, in dit geval accountancy, moet worden gesteld. Daar moet het eigenlijk van komen dat je dat niet doet. En dat zeg je niet als buitenstaander. Je bent een politicus. Heel slim om te zeggen dat je buitenstaander bent, maar dat ben je niet. Zeg jij nu als politicus eigenlijk dat in de Tweede Kamer die regelgeving en het strenger toezicht en het wet op wet stapelen, dat zijn grenzen heeft, dat het eigenlijk vanuit de accountants, vanuit beroepsgroepen, zelf moet komen? Ik denk dat die grens inmiddels is bereikt en dat heel veel meer strenger toezicht en heel veel meer wetgeving van de zijde van de wetgever, van de zijde van de overheid, dat niet zoveel toegevoegde waarde heeft. Ik denk dat het nu moet komen van een cultuurverandering, dat je een voorbeeldfunctie moet willen uitstralen in de accountancy. Er zijn natuurlijk ook heel veel accountants die dat ook doen, maar er zijn er ook een aantal die dat onvoldoende doen. En dat hangt natuurlijk, maar dat is een andere deelsessie vanmiddag, hangt ook wel samen met innovatie. Hè? Ben je bereid een veranderslag te maken? Ben je alleen maar bereid om achteraf te controleren als accountant? Of ben je ook bereid om tijdens de rit een bedrijf te controleren en de samenwerking tussen interne accountant en externe accountant gewoon veel meer te verdichten, zodat je tijdens het uitoefenen van het bedrijf eigenlijk al aan het controleren bent? Ik hoor net van Marcel, de MBA, maar ook accountants, zijn ook bezig met het cultuur. Verandering, zijn er actief mee met 53 punten. En heb je net kunnen horen, hij zit zelfs in de monitoringcommissie. Nou, wat wil je nog meer wat dat betreft? Als je zegt een interne, zo'n scherpe man ook in je huis halen.
Nou, met die scherpe man is niks mis. En daarom zijn er ook al waarschijnlijk mensen die zich daartegen verzetten. Maar ik zou tegen Marcel zeggen, want die houding heeft hij altijd gehad. Ga daar vooral mee door. Moet niet altijd snel meebuigen van mensen. Okay. Maar laten we dat even buiten beschouwing laten. Ja. Maar ik denk dat het heel belangrijk is. Ik heb naar die regels gekeken. Ik denk dat het heel belangrijk is. Daar zit ook wel wat versterking van de bureaucratie in. Als je al die regels uitvoert, wordt het ook wel wat meer bureaucratisch. En ik denk dat er ook wel winst is te halen door gewoon te zeggen, en volgens mij willen heel veel mensen die nieuw zijn in het vak, heel veel jonge accountants willen dat ook echt gaan veranderen. Ik wil op fraude blijven. Er zijn nooit grote gevangenisstraffen bij fraudeurs. Hoe komt dat? Nou, er is onlangs nog wel een redelijke gevangenis. Ja, dat was wel een redelijke straf. Ja. Het is niet helemaal waar, hoor. Er zijn wel voorbeelden, ook in de 90e jaren, waar wel degelijk celstraffen zijn geweest. Wat wel altijd speelt bij de vervolging van fraude, en dat is valse tegenschrift of bedriegelijke bankbreuk of belastingfraude of allemaal annexe delicten. Wat wel altijd speelt is dat je natuurlijk als openbaar ministerie en politie het altijd erg moeilijk hebt om voorarrest voor elkaar te krijgen. Het is toch vaak zo, zeker in fieldzaken, bij belastingfraude, maar ook wel zaken van de bureaus fraude en vroeger van de reguliere politie, dat mensen niet lang in voorarrest zitten. Dus het collusiegevaar met getuigen, dat is altijd vrij snel, komt dat naar voren. Dat maakt de opsporing wel ingewikkeld. En omdat dat contact tussen verdachten en getuigen en ook wel belemmering van het onderzoek makkelijker is dan dat een verdachte langdurig vastzit, betekent dat het ook fraudezaken lang duren. En het feit dat ze lang duren betekent dat na de eerste officier die heel enthousiast is, er een tweede officier op komt die nog een beetje enthousiast is, en daarna komt er een derde officier die al iets minder enthousiast is. En naarmate de tijd verstrijkt, wordt het voor de collega's van Jan Lelieveld en voor hemzelf gewoon veel makkelijker om een spaak, die straks wel in de loop van de dag nog aan het woord komt, om een spaak in het wiel te stoppen. En nou ja, dat is natuurlijk ook een strategie van de advocaat. Dat is helemaal niet erg, want ze hebben maar één belang, dat is het belang van hun eigen cliënt. Dus dat is op zich helemaal geen probleem. Maar zou het ook kunnen komen omdat OM veel meer gaat schikken? Veel meer schikt. Dus dan komt het niet meer eigenlijk tot een grote rechtszaak of een grote gevangenis. Dat schikken heeft twee oorzaken. Het schikken heeft de oorzaak die ik net noemde. Zaken duren lang. Een enorme opsporingsinspanning die je moet getroosten. Een enorme vervolgingsinspanning. En het risico op een veroordeling, op een niet-veroordeling, is altijd groter dan bij vervolging van communedelicten. En als het wel leidt tot een veroordeling, ja, dan werd er vroeger wel eens gezegd, daar komen eigenlijk allemaal flauwe straffen uit. Dat werd wel eens gezegd, dan komt iemand weg met een taakstraf van €240. Het is wel eens voorgekomen in de vervolging van belastingfraude, dat als de Belastingdienst dat had afgedaan, dan werd iemand 1,4 miljoen armer. En toen ging de zaak naar de strafrechter en toen werd hij er 1,3 miljoen beter van. Ja, als dat het effect is, dan werkt het natuurlijk precies contra. Dat is één oorzaak. De andere oorzaak, daar heb ik van dichtbij meegemaakt de afgelopen jaren. Ja, dat is natuurlijk toch dat de politiek zich is gaan bemoeien, daar kan je van alles van vinden, maar is gaan bemoeien met het schikkingsbeleid van het Openbaar Ministerie. En het is inderdaad zo dat schikkingen zijn nu eenmalig geld, hè, en soms komen ze op de begroting. Vorig jaar is bijvoorbeeld de schikking van SBM Offshore is op de justitiebegroting. Hoeveel was dat? Ik zeg uit mijn hoofd 1,9, dacht ik, of iets zo. 240 miljoen. Ik dacht 190 miljoen. Dus ik zeg 240 even miljoen dollar en iets minder in euro. Ja, okay. Iets van rond de 190 miljoen. Ja. Maar goed, dat was eenmalig geld. En ik moet eerlijk zeggen, daar kun je dan als minister en als staatssecretaris wel gaten van dichten. De vraag is dan of voor de rechtshandhaving heel goed is. Stop. Dat gaat te snel. Dus schikkingen zijn ook interessant voor toen jij ook nog staatssecretaris was. Omdat dat mee, daar kan je begrotingstekorten mee dichten. Is dat beleid? Nee, dat is geen beleid. Maar wat wel altijd beleid is geweest, is dat boete en transacties een post zijn op de justitiebegroting waar je gaten mee dichten. Dat is altijd al zo. En als er tekort boete en transacties binnenkwamen, dan moest je op andere wijze gaan bezuinigen bij justitie. Nou, de laatste jaren is dat zo, maar in het verleden was boete en transactie een post waar je dus veel extra geld mee binnenhaalde. Dat zijn boetes, snelheidsovertredingen of zo. Wat je nu ziet is dat als er een grote schikking wordt binnengehaald door het Openbaar Ministerie en zo'n post verschijnt ineens bij de inkomstenkant op de begroting, dan is dat eenmalig geld waar je soms wel begrotingsproblemen mee kan oplossen. Ik zeg niet dat dat goed is voor de rechtshandhaving, dat is een hele andere discussie. En daar sta jij toch voor die rechtshandhaving? Zeker, maar je staat er ook voor als minister en staatssecretaris dat je begroting in orde is. Ja, nou, iedereen die hier in de zaal zit, die weet dat er iets aan de hand is met de begroting van justitie dit jaar. Nou vind ik dan daarmee gevraagd dat Marcel even blijft zitten. Want
Verklaar dit even, want hier, volgens mij, hier klopt iets niet. Nou, ik heb er vanochtend in het FD toevallig iets over geschreven in mijn column. Ja. En ik begrijp het schikkingsbeleid en ik heb dat ook gemotiveerd door te zeggen, je kunt een rechtspersoon niet in de gevangenis stoppen. Maar ik verbind er wel de voorwaarden aan dat je de natuurlijke personen die verantwoordelijk zijn voor de misdragingen ook moet vervolgen. En we hebben de afgelopen jaren een aantal grote zaken gezien waarbij het OM maar zeer sumier heeft gemotiveerd hoe ze die beleidsafwegingen in deze hebben gemaakt. Dat is één. En twee, op de begroting opboeken, prima. Maar niet als een post en als een perverse prikkel in het systeem om een officier van justitie het te makkelijk te maken om een schikking te treffen en daarmee zijn zaak binnen te halen en het voor nog, de bazen goed te doen. Dat een officier van justitie druk voelt vanuit het OM van Tevig heeft geld nodig. Dat hebben we in het verleden wel eens met andere dingen gehad. Fred noemt het verhaal van, net viel even de verkeersboetes waar je dat bij ziet. Maar we hebben de ontnemingszaken, pluks hebben Dat weet ik al. Maar nu even toch het punt rechtshandhaving of Ik heb in mijn reactie stukje geschreven, dit is allemaal pragmatisch. Het ene gaat met het andere dichten, maar rechtshandhaving is meer dan pragmatisme. Ja. Fred. Nou, dat is absoluut waar. Maar het zijn feit is natuurlijk wel dat je door schikkingen soms ook wel hele ingewikkelde vervolgingen kunt vermijden, die ook lang duren, die veel capaciteit kosten en ook veel geld kosten. En de vraag is dus niet, de vraag is dus misschien wel, moet je, ondanks het feit dat je schikt met een bedrijf, soms toch nog natuurlijke personen die een rol hebben gehad bij een bepaald strafbaar feit toch vervolgen. Dan snijdt het mes aan twee kanten. Maar ik realiseer me heel wel dat als je als officier van justitie, ik heb dat zelf wel meegemaakt, een schikking moet treffen met een bedrijf, dat de eerste vraag zal zijn, ja, wij zijn best bereid daar een bedrag voor op tafel te leggen. Maar dan willen we niet dat natuurlijke personen worden vervolgd, bepaalde personen niet worden vervolgd. Nee. Dus dat is wel onderdeel van de onderhandelingen, maar dat knelt wel met de rechtshandhaving. In Amerika kan je schikken, maar dan kan je ook nog een douw krijgen. Ja, in het verleden is daar denk ik alleen maar geschikt en te weinig die douw voor die natuurlijke personen. En die weg zijn ze nu aan het terug bewandelen. Nou, misschien moeten wij ook wel terug op de weg die we in de jaren 80 in ieder geval wel insloegen. Dat we zeiden van nou, de rechtspersoon die moet voortbestaan. Daar is ook vanuit het oogpunt van werkgelegenheid heel veel belang bij dat zo'n rechtspersoon ongestoord zijn activiteiten kan verder verrichten. Maar we gaan het voorbeeld stellen bij de natuurlijke personen. Misschien moet die keuze scherper de komende jaren. En daar zou jij daarvoor zijn? Ik zou daarvoor zijn en ik denk dat accountants daar ook een hele belangrijke rol in kunnen spelen. En Wat voor rol? Nou, als de controle niet alleen achteraf gaat, maar ook tijdens. Dus ook de samenwerking tussen de interne accountant en externe accountant, dat die ook hechter wordt. Ja, prima. Daar hebben we natuurlijk voorbeelden van hoe dat goed kan. Bedrijven die goed functionerende interne accountsdiensten hebben. Maar als we kijken naar een aantal van de schandalen van de afgelopen jaren, en ik noem er twee, of in ieder geval Imtech is een heel nadrukkelijk voorbeeld, maar ook bij Vestia heb je manco's in de interne controle gezien, DSB is een nadrukkelijk voorbeeld. Bij die ondernemingen waar het mis is gegaan, daar ontbrak die interne functie. En die is wezenlijk. De samenwerking met de externe accountant is wezenlijk. Die moeten complementair zijn. Die moeten ook op elkaar kunnen vertrouwen. Overigens is dat niet alleen een issue in het bedrijfsleven, maar zeker ook in overheidsland. Daar speelt die discussie momenteel zeer, zeer nadrukkelijk. Maar we hebben het vanochtend gehoord. De interne accountants, de hele controlecircus, dat wordt door velen gezien als showstoppers. En niet als rainmakers. En ik deel dat verhaal wel. En hoe meer het accent ligt op het geld maken en hoe minder op die controlefunctie, hoe groter het risico dat een bedrijf afglijdt tot verkeerde dingen. Kijk ook naar de uitspraak in de Liborzaak, de schikking die getroffen is met de Rabo. Er ligt een uitstekend rapport van de Nederlandse Bank. En die legt feilloos het dysfunctioneren van de interne controlestructuren bij de Rabo neer. Dat moet het bestuur zien. Dat moeten commissarissen zien, dat moeten de controleorganen intern zien en de externe accountant heeft er ook een grote verantwoordelijkheid. Ik heb ruimte voor 1-2 vragen op dit moment. Anders kan het nog achteraf, want straks komt Fred Teven nog terug samen met Rutger Schimmelpenning. Heeft iemand nu een hele dringende vraag? Ja, één moment. Even de microfoon. Ja, naar volgens mij Lex van Almelo. Korte vraag. Ik hoor nu dat onderhandelen over het niet vervolgen van bepaalde personen altijd wel onderdeel was van de onderhandeling van transacties. Maar volgens de richtlijnen van justitie, volgens de aanwijzing die al jaren geldt, mag dat niet. Hoe zit dat? Oké, punt. Nee, kijk, het, het,
Het is natuurlijk zo dat, en dat is ook heel logisch dat dat in onderhandelingen ter sprake komt, dat de vraag wordt gesteld, als er een bedrijf een schikking wil treffen, wat gaat er gebeuren met die natuurlijke personen? En inderdaad, die koppeling kan niet hard gemaakt worden, maar je ziet gewoon, als je over een periode van een jaar of 20 terugkijkt, zie je gewoon dat er in een aantal zaken dat je echt afvraagt, waarom stelt het Openbaar Ministerie hier geen voorbeeld? Waarom gaat ze niet over tot de vervolging van een natuurlijke persoon? En waarom laat ze het bij een schikking met de rechtspersoon? Ik vind dat moet je niet altijd doen. Ik vind dus die handelswijze die in de tachtige jaren is gekozen, naar aanleiding van de uitleg van artikel 51 strafrecht, is soms een betere. Soms is het beter om niet voor het geld te gaan en om te gaan voor de voorbeeldwerking en natuurlijke personen die binnen een rechtspersoon opdracht hebben gegeven tot dan wel nagelaten hebben iets te doen, om die daadwerkelijk ook strafrechtelijk aan te pakken. Fred, in jouw staatssecretariscarrière, kan jij een voorbeeld geven waar jij in dat dilemma bent gekomen? Nee, want daar heb ik als staatssecretaris, dat is wel mooi, de minister die ging over de schikking en die moest ze zelf goedkeuren. Dat is het officiële antwoord. Ja, dat is het antwoord. Nee, dat is het officiële antwoord. Maar je zat tegenover hem, jij was de deskundige, hij kwam niet overal bij jou aan de deur, heb ik begrepen. Heel goed. Om te raadplegen van, hey, hoe zit dat met dit en dit? Dat is soms niet zo goed gegaan, maar ik weet zeker dat je betrokken bent geweest bij een aantal overwegingen. Het is niet zo dat de minister de staatssecretaris om advies vraagt, dus dat gebeurt niet. Het is wel eens zo dat ik tegen hem gezegd heb, kijk altijd naar de natuurlijke personen. Wat is de overweging geweest van het Openbaar Ministerie om bepaalde natuurlijke personen niet te vervolgen? Want dat is wel van belang. En je ziet nu in Amerika dat daar de weg terug wordt bewandeld. En de vraag is of we dat in Nederland ook wat sterker zouden moeten doen. Maar goed, daar moet denk ik direct de advocatuur maar iets over zeggen in een volgende sessie. Of ze die dingen wel aan elkaar koppelen, ondanks dat dat volgens een aanwijzing van het Openbaar Ministerie niet mag. Goed. Dames en heren, dit was Fred Teven. Hartelijk dank. Tot ziens.